Lijkt wel zwart. Nee. Even kijken, waar zijn we eigenlijk bezig? Want we hebben net de stoelendans gehad en even koekeloeren waar we mee bezig zijn. Want nou weet ik het helemaal niet meer. Peter? Ja? Jongen, je staat er zo verschrikkelijk mooi op. Geweldig. Dat wil je niet weten. Daar staan ze straks van te kwijlen. Echt, Ja, op YouTube. ook, ja. Echt, ik zweer het Ja, je. allemaal live in de uitzending. Het is ongelooflijk. De techniek. Ja. De techniek, Piet, daar ben jij van. Ja, de techniek. Oh, ik was even aan het bibberen. Mag dat ook erop, ja? Hè? Tuurlijk mag dat. Ja, natuurlijk. Ja. Jongen, ik vind dat zo verschrikkelijk mooi, hè? Zo Ja, we filmen. gaan even door met muziek, want dan zetten we hiervoor natuurlijk Frans Bauer en wat moet ik toch zonder jou? Helemaal niks, Pek. Ja, Helemaal moet ik niks. Zonder jou, want ik zou het niet weten hoor. Nee, echt niet. Oh, zo'n mooi filmpje wordt dit, hè? En dan ga ik zo nog even in de mail kijken hoor. Hé, nou zien ze wel je cola staan. Mailen hè, doe maar niet. Hé, ze zien jouw cola nou staan. Ja, hij is nog dicht hoor. Oh ja.